Morgen, goedemiddag, goedenavond. Me bawo di metako di na nefa ta obia garo konfo kabaku pofe. Ik ben hier met aandacht genoviënt, obia man genoviënt. Vandaag is 12 oktober 2025. Ik ben eerder omdat geen akkoord van Navisani gaat vandaag kunnen doorgaan. Weekends Miweri is de mi be apwan de oso. Pe mi be gole kwam betegi abarara mi dan laatste lidi 1 jaar of 2 jaar geleden Kenneth Ridderwold en vrouw kon dede en is de ube abi want chi dede oso want dochara lichaam bonam Santo Domingo. Doordat mi kon tide moest de mating en dan mi go stribi en mi stribi 2 uur dan mi be opbaka voor Marokko. Mi kon ze net naar oso en ik ben gewoon uitgeput. En door dat uitputten, mijn mankie a programma akkoord van Navisani vandaag mensen. Ik bied me verontschuldiging. In apisisani si maar. Volgende week ben ik wel terug bij het programma akkoord van Navisani mensen. En met taku alamala nangalale spiki dengan sakafasi hoe kon artikelen en rekens deze omstandigheden minimaal die programma. Ja mensen. Abon met takodi en met barodi respecti grani sakafasi en upon buneti, mabumbakan na mabumate po umagde tapa hier tapo disi.